Eerste wie Gea. Volgens mij is dit Geertje. En Yellow. Zo doen ze dat dus. Nou, Yellow is de baas ook Gea. Nee, Rijntje. Ik krijg op Rijntje rijden. Hier is Mathilde. Hey. Sjerkje is nog voor de karren. Samen met Sally. Hier is Marije. Van Sally. Hier is Meerte. Hey Meerte. Van Rechtsje. Want zo ben ik op Rechtsje aan het rijden. En hier hebben we mensen partijen. Van Rijntje. Dat weet ik al grut. Uniek. Sally en Sjerkje. En Rijn en Rijn. Denk eraan. Nou. Goed zo. Goed door erheen. Ik zal er ook even zien. Nee. Hi. Ik film alle hinders even. Ja, je gebeurt net zo volle. Rechtsje en Pierkje. Geertje op Uniek. Uniek heeft de gang erin.
Nou, laat het zien. En galop. Oei. Stilstaan daar. Ja. Nou, ik ga wel weer. Johnny. Kom eens. Hey, Johnny. Kom eens. Mensen taaien. Meerte. Marije. Mathilde. Rijntje. En Barney. Wat rest? Wat is dat? Spin.